Ik ben soldaatjes aan het schilderen. Deze heeft een blauw jasje, een rood broekje en wat ik nu aan het schilderen ben zijn de leren bandjes. Waar zo'n plunjezakje aan hangt en de kruidzakjes hangen hier aan. Je bent een spultjesvereniging, maar je bent een soldaatjes aan het schilderen. Hoe zit dat? Klopt. Het historisch centrum Leeuwarden herdenkt de 400ste sterfdag van Willem Lodewijk van Oranje-Nassau. Wij zijn gevraagd door het HCL of wij willen meehelpen aan een educatief programma om miniaturen te schilderen voor basisschoolkinderen, zodat zij les kunnen krijgen over Willem Lodewijk. Willem Lodewijk, dat is voor ons Friezen is dat onze Uusheid, onze Friese standhouder. Maar voor die tijd was hij dat ook een slagveldheer die ergens minder in de geschiedenisboeken kwam dan zijn neef Maurits van Nassau. En als douane proberen we dan met dit project hem toch weer in het licht te brengen. En dan proberen we dan met deze miniatuur een slagveld na te bootsen waar inderdaad helemaal weer naar voren komt. Dit is een musketier. Deze eenheden die staan naast de piekenblok. Ja, en die geven eigenlijk het vuurkracht om de vijand een andere piekenblok op afstand te houden. Stel je voor, er komt een andere eenheid aan, dan blijven ze gewoon staan zoals ze hier ook staan. Maar als er dan cavalerie aankomt, dan gaan ze in een soort met, dat noemen ze in het Engels een hedgehog. Dan gaan alle speren of de pieken gaan naar buiten en dan gaan de musketiers die gaan naar binnen. En die kunnen dan van binnenuit zij dan hun vuren. Dit is de tijd van de 80-jarige oorlog. Het beleg van Koevoorde is 1592. Maakt onderdeel uit van de 80-jarige oorlog. Dus dat is die periode. Voor ons heet het de 80-jarige oorlog, internationaal heet het de Nederlandse opstand. Het is maar kijk hoe ze de Chino's. Ja, dat klopt. Je kan eigenlijk ook dit wel zien als onze onafhankelijkheidsoorlog. En is dit een good guy of een bad guy? Ja, dat is een beetje van point of view, hè, zeg ik altijd maar. Dit is van het staatsleger, dus voor ons Nederlanders is dit de good guy. En wat is hier zo leuk hoor? Het is gewoon lekker priegelen en lekker ontspannen schilderen. Even na een drukke dag weer eens even wat oors en dan even een verf in de kwast, een kwast in de verf dopen en dan even wat verven. Is heel ontspannend. Er is er helemaal zen van? Ja, ik kan zo zeggen dat ik er zen van word.